Welcome to Subbox Science. Welkom op Subbox Science. Bienvenue à Subbox Science. Mijn naam is Charlotte Kirchhoff-Lucas en ik werk als wiskundige aan de KU Leuven. Mijn vakgebied is meetkunde. Mijn onderzoek gaat over gekromde ruimtes die we differentieerbare variëteiten noemen. En wat ik eigenlijk doe is de theorie of zoiets als de taal te ontwikkelen die dan wetenschappers bijvoorbeeld in de fysica kunnen gebruiken om hun theorieën te formuleren. Einstein heeft ook een beetje oudere ideeën uit de meetkunde gebruikt om zijn algemene relativiteitstheorie te ontwikkelen. En vandaag doen wij, dus ik en de andere meetkundigen, een beetje hetzelfde voor de moderne theorieën in de fysica, zoals de stringtheorie. Vandaag vertel ik de mensen hier over de geschiedenis van de meetkunde, van de oude Grieken zoals Euclides tot de moderne meetkundige ideeën die Einstein heeft gebruikt voor zijn algemene relativiteitstheorie. De oude Grieken zoals Euclides hebben altijd vlakke meetkunde gedaan, dus meetkunde op een vlak. En de nieuwe ideeën in de meetkunde gaan over gekromde ruimtes, zoals de oppervlakte van deze kogel, waar de meetkunde wel iets anders werkt dan op het vlak. De onderzoek die wij doen in de wiskunde, die is in het algemeen heel theoretisch. En vaak kan je niet meteen zien waarvoor je die nu nodig heeft of zo. Maar ja, we doen onderzoek in verschillende richtingen ook. En vaak is het zo dat bijvoorbeeld wetenschappers in de fysica maar 100 jaren later of zo zien waarvoor ze dat kunnen gebruiken. Dus het is vaak echt dat we een beetje een taal ontwikkelen die dan ideeën in de wetenschappen mogelijk maken. En die het mogelijk maken om anders over dingen na te denken. Dit is een voorbeeld voor een gekromde oppervlakte, een kogel. Wat we daar zien voor meetkunde op de kogel, dat heel anders is dan in de Euclidische meetkunde op het vlak, is dat driehoeken bijvoorbeeld 3 rechterhoeken kunnen hebben. Dus deze driehoek heeft een som van de hoeken van 270 graden. En normaal in het vlak is dat maar 180. Voor Einstein is het universum zoiets dat hij de ruimtetijd heeft genoemd. Dat is een gekromde ruimte van 4 dimensies. Dat zijn zo 3 dimensies of richtingen zoals we die kennen van de ruimte. En als vierde is dat de tijd. En zijn innovatie was dat zware objecten deze ruimtetijd krommen. En dat bepaalt de bewegingen van objecten in de ruimte. En wij zien dat als de zwaartekracht. De mensen waren heel geïnteresseerd en enthousiast. Zij wilden meestal aan het einde van de presentatie iets meer weten over wat ik zelf doe. Omdat ik veel over de geschiedenis van de meetkunde heb gepraat. En dan wilden ze nog een beetje meer een idee van de moderne meetkunde krijgen. Als de mensen aan wiskundige denken, dan denken ze meestal aan mannen. En ik wil graag dat kleine meisjes die me nu hier zien, dat die denken, oké, ik kan wel ook wiskunde doen. En wel, het is super tof, hè? Het is heel veel volk, heel veel enthousiaste mensen. De sprekers zijn heel enthousiast. We willen laten zien dat er heel veel interessant onderzoek gebeurt, ook door vrouwen.